Goedenavond, het is zaterdag 21 januari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ondanks de toename van het thuiswerken en de hoge brandstofkosten was 2022 een topjaar voor de Westerschelde-tunnel. Het aantal passages in 2022 is met 11,2% gestegen ten opzichte van 2021, blijkt uit de jaarcijfers. Met ruim 7,7 miljoen passages hebben ze bijna het recordaantal bereikt in 2019. Dat scheelde maar 30.000 passages. En dat is volgens directeur Harold Schoenmakers best uitzonderlijk, want in het beginmaanden hadden we nog te kampen met corona en het thuiswerken. De hoge brandstofprijzen hebben ook niet gezorgd voor minder passages. En goed nieuws voor de regelmatige gebruikers van de tunnel, want in 2023 zullen de tolprijzen ondanks de inflatie hetzelfde blijven. Ik heb er heel erg hard van gebaald. Ja, zeker. Met een gesneuvelde autoruit en kapotte laptop begon het jaar voor Robin uit Hoek slecht. Voor het liefdadigheidsproject De Gebroeders Scheef zamelt hij spullen in, knapt ze op en geeft ze gratis weg aan mensen die ze goed kunnen gebruiken. Maar zonder auto kan hij zijn werk niet meer doen. Op dit moment halen we nog wel spulletjes op, maar deze schades moeten eerst gemaakt gaan worden voordat we weer op een goede rit verder kunnen. Om de autoruit en laptop te vervangen is geld nodig, dat ze niet hebben. Maar gelukkig is daar reddende engel Maggie. Zij begon een online geldinzamelingsactie. Het laatste half jaar zijn ze voor heel veel mensen toch wel een rots geweest, om het zo maar te zeggen. En ze doen het op eigen kosten. Dus vandaar dat de reparatie van de laptop en de autoruit toch wel hoog oploopt. Zo'n 2 dingen in één klap sowieso al. Dus ik vond dat ze wel een steuntje in de rug konden gebruiken. We zijn een beetje overdonderd, omdat het zo een prachtig iets is wat naar je terugkomt in feite, voor hetgeen wat je doet, een soort beloning. En dat is hetgeen, daar heb ik eigenlijk geen woorden voor, zeg maar. Inmiddels staat de teller op €900. De hoop is dat er in totaal €1500 wordt opgehaald. De kinderen van Jeugdtheaterschool Zeeland konden na 2 coronajaren weer genieten op het podium van theater Het Beest in Goes. Daar was iedereen erg blij mee, want tijdens corona waren de omstandigheden niet ideaal. Toen moesten we soms buiten repeteren en konden we niet optreden in Podium Het Beest. Want daar konden er dan maar 12 mensen in, dat is niet leuk. Dit weekend zit de zaal weer vol als van ouds tijdens het presentatieweekend. 16 groepen geven een voorproefje van hun voorstelling die later dit jaar in première gaat. Het is een weekend waar de kinderen zich erg op verheugd hebben. Ik keek er wel heel erg naar uit en ik heb er ook wel zin in. Ook door die spanning vind ik het ook leuk. En gewoon voor al die mensen optreden, dat vind ik ook leuk. Uiteindelijk moet je natuurlijk een voorstelling van 1 uur doen. En om dat dan nu een stukje op te voeren, krijgen we natuurlijk heel erg veel zin in het volgende. Want als je dan ziet hoeveel mensen ervan genieten, dan denk je van dan kan je het volgende keer nog beter doen. Ook morgen worden de voorstellingen aan de lopende band opgevoerd. Het is vrijdagavond, het moment dat de jeugdbrandweer in Zierikzee oefent. 1, 2, 3, 4, meekomen! 6 junioren tussen de 12 en 15 jaar krijgen te maken met een brandje in een gebouw. Dat zijn er net genoeg, want nieuwe leden kunnen ze best gebruiken. Nou, ik wil al vanaf mijn 3e bij de echte brandweer, dus ik vond het leuk om dit te gaan doen, want dit lijkt erop. Dus. Deur is op slot. Volgende deur. De aspiranten tot 18 jaar zijn inmiddels ook gearriveerd. Zij moeten een slachtoffer reanimeren, maar ook met een hoogwerker een brand blussen. Een flinke oefening voor de jeugdbrandweerlieden. Je leert veel samenwerken, hoe een inzet werkt, wat je moet doen als er brand is of andere incidenten. Je leert toch ook wel een deel EHBO. En ik denk dat het ook wel echt goed is voor je samenwerking. Want je werkt als een team, dus je leert goed naar elkaar luisteren, elkaar begrijpen. En niet zonder succes, want de aspiranten zijn Nederlands kampioen. Toch zoeken ook zij nieuwe leden. En trouwens niet alleen in Zierikzee. Het is echt heel gezellig, je leert er echt heel veel. Het is echt een aanrader, het is heel leuk. Meteen een belangrijke wedstrijd voor Kloetingen na de winterstop, want het ontvangt in de 4e divisie nummer 2 Capelle.
En dit is in het begin van de wedstrijd Regilio van de Pitten die Kloetingen op een 1-0 voorsprong zet. En kijk naar deze actie van Ruben de Jager. 2 man het bos in, gaat dan de 16 in, wordt gevloerd en verdient een penalty. En dan is dit de dader, Dennis van der Heijden, een verleden bij ADO Den Haag. De Jager zelf achter de bal. En dan is het 2-0. Kloetingen op rozen. En voor Ruben de Jager is het alweer zijn 13e competitietreffer van het seizoen. Dan nog een corner. Mekawi met de voorzet. En dan komt die bal voor de voeten van Valentijn van Keulen. En dan is het voor de rust nog 3-0. Het was een hele belangrijke wedstrijd voor Kloetingen vandaag. En dan voor de rust nog met 3-0 voorstaan. Dat is wel heel lekker. In de tweede helft wordt het dan ook nog 4-0. En die treffer is hier in de maak. Jeffrey Dijkstra met een droge schuiver. Niet al te best keeperswerk. Kloetingen verslaat nummer 2 Capelle met 4-0. En blijft koploper in de 4e divisie A. Het was vandaag een mooie dag met flinke zonnige perioden. En we hadden een heldere start met minimumtemperaturen onder het vriespunt. En uiteindelijk werd het vanmiddag 2 tot 4 graden bij een matige noordoostenwind. Wel kwam er vanuit het noordoosten geleidelijk meer bewolking en daar hebben we vanavond en vannacht mee te maken. De wind blijft zwak uit het noordoosten en de minimumtemperatuur komt uiteindelijk te liggen rond -1 of lokaal -2 graden. Morgen zal de bewolking wel weer gaan breken en komt de zon af en toe tevoorschijn. Het wordt ongeveer 2 tot 4 graden en de wind is opnieuw matig uit het noordoosten, maar wel iets sterker dan vandaag. Dus het is morgen ook gevoelsmatig even iets kouder. Maar prima winterweer natuurlijk. En ook de komende tijd verandert daarin weinig. We worden beïnvloed door een hoge drukgebied en het blijft voorlopig droog en zonnig. De wind is matig en komt uit het noordoosten tot woensdag, want dan gaat alles veranderen. Dan verandert de windrichting, krijgen we een toenemende kans op regenbuien en zal het ook zachter gaan worden. En tot zover. Hier kunt u nog kijken naar de terugkijkerquiz en naar Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van dag tot dag. Dus graag tot zo.